je je kerstboom kiest. Waar komt die te staan? Is het een droge plek? Dus dicht bij de verwarming? Neem dan geen echte boom. Dan heb je veel naaldverlies, ook al geef je hem goed water. Ik heb gekozen voor een neppert, omdat ik al lekker vroeg begin. Hij blijft altijd mooi en de sneeuw vind ik een lekker winters gevoel geven. De boomkeuze heb je gemaakt, dus het is tijd voor stap 1. Hem opzetten. Dat is voor een echte niet zo spannend, maar voor een neppert best wel wat werk. De verlichting. Kies je net als ik voor warm wit licht of ga je gezellig voor gekleurde verlichting? Stap nummer 3. Voor welke kleuren ga je? Het is gebruikelijk dat je 4 à 5 kleuren gebruikt, een beetje afhankelijk van de grootte van je boom. Je begint met de grote ornamenten, zodat je die een mooie prominente plek kunt geven. En daarna kun je met de kleine ornamenten opvullen. Stap 4 is toch eigenlijk wel een Piet kiezen. Voor stap 5 heb ik de camera even een beetje naar beneden gedraaid. Ik heb gekozen voor een kerstboomkleed met ingepakte cadeautjes. Wat ik daar leuk aan vind is dat je het helemaal kunt opvullen. En ik vind het eigenlijk het leukste als je de stam gewoon niet meer ziet. Maar je hebt tegenwoordig ook hele leuke rieten manden die je eromheen kunt zetten. En wat ook leuk is, misschien heb je nog wel een mooie pleet thuis liggen, dat je die eromheen drapeert. Deze pakjes zijn niet echt, dus ik kan ze volgend jaar nog een keer gebruiken. Denk je nou, hey, dat was leuk, ga ik ook doen? Maak er een fotootje van, deel hem op je social media en tag ons dan even.